Vandaag ga ik het eiland. Deze beelden wil ik houden. Nou, ik ga zo weg. André is onderweg. Het is zo fucking heet. Het is echt vandaag warm. En ik had dit aangedaan voor als ik in Thailand ben. Maar ik heb het hier al heet. Dus dit is eigenlijk helemaal niet slim. We zijn aan het wachten. En we gaan straks. Oh, maar niet zo raar. Het is raar. We hebben hele dure thee en koffie. En we zijn er klaar voor, toch? Ja. First stop, Abu Dhabi. En Stella Maris. Oh, dat is Stella Maris. Stella Artois, gewoon bier. Cheers. Hij is al early te zuipen. وانا ساكتة وهجاني الوقت اللي اقولك في اني بحبك قوي قوي دلوقت طول عمري بحبك وانا ساكتة وهجاني الوقت اللي اقولك في اني بحبك قوي قوي دلوقت in het tweede vliegtuig, niet zonder slag of stoot, want we stonden bij de verkeerde gate. We hebben koffie geregeld, het is nog een heel gedoe. Hij stond bij de verkeerde gate en ik kwam op het laatste moment achter, terwijl ze wel aan het borden waren al, zeiden ze, dus we moesten rennen. Maar we hebben dat toch makkelijk gehaald, we hadden nog tijd over zelf, dus nou ja, maakt niet uit. Het is een heel mooi vliegveld, echt heel mooi. En ja, we hadden dus tijd, dus ik had wel zin in koffie en toen ik André halen. En toen André net weg was en toen hij op zijn bestelling aan het wachten was, gingen we borden. Dus toen dacht ik, oké, als hij naar die komt, dan moet ik of in mijn eentje weg, of wat moet ik nou doen? Ja, het is goed gekomen zoals je ziet, ik zit alle twee in het vliegtuig. En weer 6,5 uur. In die andere vlucht hebben we echt niet geslapen, dus ja, we zijn stervende. Heerlijke vakantie. Zeg dat niet voordat we gaan vliegen, alsjeblieft. Oké, ik doe het af. Onze eerste kamer in het Boomserie Hotel. Kijk eens wat een kleurrijk ding. En het is kleurgeel, daar houdt André van. Nou, we zijn in Bangkok en we gaan zo de wedstrijd kijken. Ik heb een shirt al aan. Dus we gaan goed komen. Heel groot scherm en lekker eten. André is ook helemaal klaar. Nou, André nam een partij. Ja toch, altijd positief blijven. Ik zou het echt leuk vinden. Nee, ik zou het niet. Nog even hoor.